kindje Jezus. Nee. Wat hoor. Kijk, want als je om de hoek hier is, dan is het een soort van heksenhuisje. Eens kijken of er immers de deur open maakt. De heks van dienst. Anderhalve meter van de deur afblijven. C.L. Roland. Was hoe C.L. dan voor stond? Close. Klaus. Of Cleo. Clovis. Clemens. Clemens. Dat zou je kunnen betekenen dat het geen heks is, maar een gewoon mens. Maar er staat toch wat anders op de deur. Spikmans. Maar ik vrees dat de heks van dienst er niet is. Nee. Ja. Goedendag. Hey. Is dat de bewoner? Hallo? Woont jij hier? Ja. Oh! Ziet geen van de laven en de heksen? Ja. Kijk nou toch eens. Ja, dat hoort erbij, hè. Nou, is wel grappig dat... Wie stond hier net aan te bellen en je komt aangefietst? Ja. Ik zag door de wagenstal van onderweg. Ik had je al gezien. Had je even een boodschap gedaan of zo? Ja. Oké. Ja, dat hoort erbij. Woont je alleen hier? Ja. Maar wat is dan die... wat zien die heksen dan? Ja, dit is van Wicca. Van wat? Van Wicca. Dus, Wicca. Wat ja, is Wicca? Dus, nou ja, dat is eigenlijk hetzelfde als het katholiek geloof, alleen is het dan overgewaaid vanuit Engeland. Dus van heksen. Katholieke geloof en heksen? Ja. Dat heb ik nog nooit gehuurd. Ja, er zit... Vertel. Je kreeg, als je naar Engeland toe gaat, met Stonehenge, Ja? nou, daar komt dit ook vandaan. Oh. En de Wicca is eigenlijk een voorloper van het geloof wat we eigenlijk nou een beetje hebben. Ah. Want bij ons is het zo, wij mogen geen dieren doden. En alles wat we eventueel fout tegenover een ander doen, dan krijgen wij het dubbele terug. Oh, dus u beoefent ook echt Ja. dat geloof? Allebei. Dus Goh. wat we tegenover dus als we tegenover iemand anders wensen, Ja. die komt dan dubbel tegen ons terug. Oh, dus u bent een enorm vredelievend persoon? Ja. Zolang het door, als ze me niet pakken, wel ja. Oké, het is nog altijd goed gegaan? Ja, Ja? nog wel. Nog wel? Geen grote ongelukken gehad Nee. in het leven? Nee. Nee? Hey, en wie ziet je door bij u gekomen dan? Ja, via een kameraad van mij. Die was ook aanhanger van het, Ja. hoe moeten we dat zeggen? Ja, van de Wicca. Van de Wicca? Ja. Het Wicca-geloof. Het Wicca geloof. En ook heel hoe de deur op? Hoe het Hier gaat? uit Genep zelf. Goh. En toen zocht je samen eens een keer een putje bier te drinken of Ja, zo? nou ja, en toen werd ik gevraagd van of ik mee wou doen. Nou, ik zei waarom niet. Nou ja, en zo zie ik bijgebleven. En hoe lang is dat geleden? Nou, ik schat een jaar of 10. Een jaar of 10. Goh, en ik moet zeggen, als het... Hallo? Hey. Als het over heksen gaat, dan denk ik in eerste instantie aan vrouwen. Nee, we zien ook mannen. Maar ziet je, Dus, ziet je eigenlijk een mannelijke heks dan? Ja, het is namelijk zien bepaalde koffens zien daar. Bepaalde wat? Koffens, dus die gedeeltes die
die op elkaar af zijn gestemd. En daar is het van, er wordt gekeken van, je hebt de vrouwelijke heks, wij zijn dan de witte. Maar je hebt er ook waar het pentagram de punt naar beneden toe wijst. En die mogen wij niet hebben, want dit is weer de zwarte aanbidder. Dus die maken dieren dood en die hebben overal scheid aan. Nou, dat mogen wij niet. Dus een pentagram heb je ook in huis? Die heb ik ook in huis. Maar dan met de punt naar boven? Met de punt naar boven. Dus eigenlijk ziet je een mannelijke witte heks? Ja. Wat duidt een mannelijke witte heks nog meer? Nee, Zitten er ook nog bepaalde rituelen bij? Of zo? Ja, er zitten zoveel rituelen bij. Want normaal gesproken is het op 31 december is het dan voor de gewone kerk is het dan eigenlijk oudjaar, oud en nieuw. Maar wij hebben hem met Halloween. Dat is voor ons het oudjaar. Oh. Dus, en het is ook zo van, wij maken dan eten klaar wat over is. De meesten die gooien het weg. Ja. Nee. Maar als wij dan oud en nieuw hebben, dan is het buiten neerzetten. En dan is het opgegeten. Nee, dan is het goed, is het niet opgegeten. Dan mogen we het niet in de afvalton gooien. Nee, we moeten een kuil graven en dan moeten we het eten in gooien en dan dichtmaken. En dat is alles voorgekomen? Ja, dat is al vaker zat voorgekomen. En waar graaft u de kuil dan? Gewoon Gewoon achter in de tuin. Oké. En hoeveel eten ligt er bij u al begraven in de tuin? Niet veel. Niet veel? Dan krijg je de kans niet meer. Nee, maar af en toe is het gewoon brood wat over is. Nou ja, oftewel het gaat op de schuur, op het dakje. En dan is het van, dan is het op, klaar. En wat is dan de betekenis van het voedsel in de bodem? Dat je het teruggeeft aan de natuur? Ja, teruggeven aan de natuur. Goh. Zo leer je nog eens wat. Ja, je ziet nooit altijd om te leren. Nee, absoluut niet. En we hebben al veel geleerd in dit programma, omdat we komen heel druk interessante mensen tegen. Na 10 jaar weet ze dan alles van het. Maar moet je door nog veel studeren of lezen? Nou, het is meer lezen. En dan samen met degene die eigenlijk de koffer eigenlijk leidt, is het langzaam zeker worden opgevoerd. Dan gaat het naar 1 toe, naar 2 toe. Het hoogste wat er is 7. En hoger kunnen we niet meer. En wat betekent dat? Dat je alle kennis hebt? Alle kennis die je hebt, die hebben dan in huis. En je kan dan als het ware, als we per se willen, met drakenbloed mogen we even wat schrijven. Pardon? Ja, er is een bepaalde vloeistof, daar kunnen we mee schrijven. En als we dat doen, en er wordt een bepaalde spreuk uitgesproken tegenover de persoon waar we het eigenlijk willen voor gebruiken. Nou ja, die merkt van, hé, iets klopt er niet met mij. Ja, bizar. En wat ziet je hier op de schaal van 1 tot 7? Ik zie nog ongeveer 1. Oh. Dus die 7, dat zal er wel niet meer van komen? Oh, ja, nou, misschien wel, ik weet het niet. Hangt er gewoon vanaf wat dadelijk in één keer gezet wordt van, nou, je kan hoger op. Nou, dan kan ik zeggen van, ja, ik wil het of ik wil het niet. Dus dan kan ik dan zelf nog uitmaken. Goh, hoeveel mensen in Gennep zien er die bij de... Zover ik weet, 4. 4? Nou, die kent je natuurlijk allemaal persoonlijk. Ja. En dat zien dus allemaal mannen? Nee, er zit 1 vrouw bij. En noemen ze dat een Wicca? Dat is Wicca. Wicca, hè? Ja. En wie noemen ze een mannelijke dan? Is ook Wicca? Heks. Gewoon een heks. Oh, een heks. En een vrouwelijke is ook een heks. En wat doet je dan als je met z'n veren samen bijeen ziet? Nou, dan wordt er gelezen uit het boek van, naar aanleiding daarvan wordt er weer gekeken van, kan die hoger op of kan die niet hoger op? Nou heet de katholieke kerk de Bijbel. Ja. Wie heeft het boek wat jij hebt? Wij hebben Is er een soort van heksenbijbel? Nee, een heksenbijbel hebben we niet. Nee. We hebben gewoon, af en toe komen er nieuwe boeken uit. Ja. Nou, en die schaffen wij dan aan. En dan wordt er gewoon gekeken van, is het toepassend op ons of niet? Goh.
Dus de blief ze altijd aan het lieren. Je bent nooit uitgeleerd. Je ziet precies geleerd als je met de neus omhoog ligt. Kijk, nou, doorover sprekende, wat gebeurt er met een heks na het overlijden? Is het dan ook echt afgelopen? Dat is of? afgelopen. Oh, dat is afgelopen. Ja, er wordt de pentagram die je hebt, die neemt dan de hoofd, die neemt dan de pentagramma over van het lichaam. En die wordt dan weer doorgegeven aan de volgende persoon. En dan is voor de persoon die dan is overleden, is het afgelopen. En wie zorgt ervoor dat dat pentagram wordt doorgegeven? Dat is eigenlijk de meester, die zit op gram 10, dus hoger kent hij niet meer. Goh. Maar die meester, die kent u ook? Die ken ik ook. Waar zit die dan? Hier ook in de buurt? Die zit hier in Nederland vandaan. Eigenlijk de hoofdmeester die zit eigenlijk in België. In België? Ja. Maar die zit dus op een schaal van 10? Die zit op 12. Hoger kennen ze niet meer. Omdat u net zei 7, ja, maar... Voor ons. Maar zij had het overgenomen weer van haar moeder. Dus, en die had dan zij zat op 7, maar haar moeder zat hoger, dus die is automatisch hoger geworden. En heeft u haar al eens ontmoet? Nee, nog niet. Maar zoals ik gehoord heb, kan het binnenkort een keer gebeuren. Ja, en dan, als zij komt, dan stijg ik al een eind omhoog. Dan kom ik op 2 of op 3 uur. En dat moet dan ook weer met drakenbloed worden geschreven? Nee. Dat niet? Nee, want er wordt alleen gebruikt voor als er iets gebeurt. Dus tot we echt zeggen van we hebben aan iemand echt een hekel. Dan wordt er even wat geschreven. Ik had nooit gedacht, en ik denk de collega's ook niet, toen we vanmorgen opstonden dat we vandaag, hé jongens, dat we vandaag een heks zouden ontmoeten in Gennep. Ja.